Appel! Nee. Kerst, dat is wel. Snijdenboek weg. Ah, Harry, Ja, klaar. hoe kom je nummer heen? Is zo Heintje Davids of zo? Ja, goed zo, jongen. Goed, hè? Hoe ken dat? Shadow Tank, hè? Hier, dat loopt hij hoor, de Shadow Tank. Shadow Tank. Ik jas er wel niet anders. Hoe heet dat nummer, Harry? Is bij Heintje Davids of zo, joh? Ja. Zeker, man. En wanneer komt eruit? Van die februari of zo? Oh, zo, ja, oké. Christ. Lights green.